Spiritual Cards en ik van de Lenormand site natuurlijk. Dus ja, ik Hallo allemaal. hallo allemaal inderdaad. Ik ben heel benieuwd, want het is mij niet gelukt om zeg maar via die andere aankondiging live te gaan. Dus ik geef toe dat ja, ik weet eigenlijk niet hoe dat moet. Dus ik heb gewoon via de ouderwetse manier heb ik dit gedaan. Dus als het goed is, zien jullie ons live. Ik zal even refreshen om te kijken of dat inderdaad zo is. En ja, we zijn inderdaad live. Super. Nou, ik zie het aan de bovenkant. En ik moet eigenlijk nog een andere ding erbij doen, want hij fotografeert dan mijn gezicht. Maar eigenlijk wil ik dat hij natuurlijk ons samen fotografeert. Maar goed, dan moeten we nog even induiken. We gaan het hebben over gidsen. Dat is Yes. ja, waar we het over gaan hebben. En dan moet natuurlijk ook even wachten tot inderdaad mensen binnenkomen. Dat Instromen, zou ja. handig zijn. Of ik ga gewoon beginnen en we doen of het een soort van Zoom is. Dat weet ik niet. Ik heb het wel, ja, we hebben het eigenlijk allebei heel goed aangekondigd. Dat Ja. wij allebei live gingen. Dus, en ik ben natuurlijk ook wel heel benieuwd, of wij zijn natuurlijk samen heel benieuwd, of de mensen inderdaad, ja, mensen het leuk vinden om het over gidsen te hebben. En dat ze ook denken van, hoe kan ik met gidsen in aanraking komen? Dat is eigenlijk de grote vraag van ons. Mandy, heb jij wel eens contact gehad met gidsen, zeg maar in het verleden? Hoe ben je daar mee in contact geraakt? Ja, dat is eigenlijk denk ik een 2,5 jaar geleden ongeveer. Dat ik me ook echt pas bewust was dat we ja, gidsen hadden. Voorheen dacht ik altijd de engelen en overleden dierbaren. En toen ben ik iemand gaan volgen, Scarlett Lepere. En toen had zij een onderwerp in een maand over gidsen. Ja, en toen Ja, ging eigenlijk de hele wereld voor me open. Ik had echt zoiets van, oh, ik denk, hebben wij ook gidsen? En ja, dan ben ik me daar eigenlijk toen een beetje meer in gaan verdiepen. Ook via meditaties die zij toen erbij gaf. En ja, was eigenlijk heel super mooi. Een hele mooie ervaring. wacht even Ehm, hoor, want ik zie dat er al, nou ja, er waren net, er is wel één iemand binnen. Ik zou het leuk vinden als je jezelf zou voorstellen aan ons. En dan, ja, dan kunnen we in ieder geval echt gaan beginnen met de vragen die ik wil stellen. Maar goed, jij hebt dus eigenlijk, ben jij daar achter gekomen 1 of 2 jaar geleden ongeveer, dat je dacht van, hé, dat is leuk. ja, En, het is dik en, 2 jaar dat je terug. ook, ja, en dat je ook dacht van, oh, wat spannend, dit wist ik niet dat het zo kon eigenlijk. Ja, want ik was me eigenlijk, ja, van de engelen was ik me wel bewust. En ook van overleden dierbaren en zo. Maar ja, gidsen, dat was wel voor mij even, ja, wel weer iets nieuws. En ja, ik vond het ook heel leuk, heel spannend. En ik denk van, oh, ja, hoe ga je dit ontdekken? En bij Scarlett Lepere, waar ik dat toen heb gevolgd allemaal, ze had allemaal leuke methodes, ja, hoe jij zeg maar je gids kan ontmoeten. En ja, hoe je achter de naam gaat komen, ook hoe ze ontstaan, hoe je zeg maar van begin af aan hoe je zeg maar je gids uitkiest. Ja, heb ik eigenlijk allemaal daar een beetje meegepikt. En ja, ik vond het super interessant. Ja, Ja, is het ook. dus Nou ja, ja. ik zelf ben er eigenlijk mee in aanraking gekomen best wel lang geleden. Ik weet niet precies wanneer de datum is, of het jaar, of dat soort dingen. Mhm. Maar wat ik wel weet is dat ik al vrij snel, tenminste op mijn 17e ongeveer, contact had met overleden dierbaren. Die net overleden waren. En eigenlijk nog steeds, als mensen net overleden zijn, dan kan ik er eigenlijk het beste dat lijntje maken. Mhm. En ja, vandaar dat het voor mij ook naar een overleden dierbare, die ik hoorde via zeg maar mijn hoofd, was het voor mij ook heel makkelijk om gidsen te horen via mijn hoofd. Dus ik heb dat lijntje was gewoon heel makkelijk. Dus ik hoefde daar niet heel veel voor te doen. Ja. En ja, ik heb er eigenlijk altijd wel heel veel profijt van gehad. Sowieso natuurlijk met het praten
zeg maar met overleden dierbaren. Maar ook dat ik dus zelf met gidsen heel veel contact heb. En nog steeds. En heel veel contact. Dus. Nou, ik zie dus dat inmiddels 2 mensen kijken. Ik heb eigenlijk een vraag voor jullie. Want jullie willen natuurlijk heel graag weten van hoe kan ik in contact komen met mijn gidsen. Maar ik heb eigenlijk een vraag. Maar goed, als jullie je voorstellen, dan kan ik die vraag natuurlijk aan jullie stellen. Maar misschien denken jullie, nou, ik weet het niet. Maar in ieder geval, dat zou leuk zijn. En anders gaan wij maar gewoon beginnen waar we beginnen. En mochten jullie vragen hebben, of dat jullie denken van nou, ik wil graag dingen weten. Of dat je denkt, hé, ik heb al een tijd dat ik met gidsen omga. Dus ik wil dat graag met jullie delen. Het kan eigenlijk allemaal. Maar vooral stel jezelf wel even voor, want wij zien hier een poppetje. Maar met een getal, maar voor de rest zien wij niet wie er kijken. Dus wij kunnen nooit een interactie hebben als je jezelf niet voorstelt. En voor de rest gaan we gewoon van start. En dan zien we het wel. Ja, want de vraag aan jullie is eigenlijk van, hoe kom je in contact met je gidsen? Maar mijn vraag aan jullie is van, hoe kom je sowieso in contact met een ander? Dat is eigenlijk de vraag waar ik mee wil beginnen. Maar goed, daar ga ik dus mee beginnen. En dan ga ik hem ook... Ja, heb jij enig idee, Mandy? Hoe het, zeg maar, hoe je in contact komt met een ander in dit geval? Zeg maar, als diegene gewoon een partner of een vriendin of dat eigenlijk. Dus echt... Goedemiddag. Scootje. Ja. Ja. Ik bedoel je dan met een gids? Of echt het contact maken, chatten? Nee, wat ik bedoel, nou is Eefje of Evelien is er. En Ja. ik heb eigenlijk aan Evelien de vraag van gidsen. Van als je er nog helemaal niet mee in contact bent geweest, dan wordt er eigenlijk altijd gevraagd: hoe kom je in contact met je gidsen? Maar ik ga de vraag eigenlijk anders aan je stellen. Ik ga de vraag stellen van hoe kom je in contact met je naaste? Dat zou je ook, die vraag zou je eigenlijk ook kunnen stellen. Dus dan zou ik van Evelien, als je dat weet, van hoe kom je in contact met je naaste? Dat is eigenlijk al de vraag. En als je het niet weet, dat kan ook natuurlijk. Maar dat leek me wel een leuk begin. Oké, nou, Evelien zegt dat ze eigenlijk geen verstand heeft van gidsen en van engelen. Engelen? Oké, dan ga ik hem terugkoppelen naar jou. Want eigenlijk kan je gewoon net zo goed zeggen van gidsen, maar je kan ook zeggen hoe kom je in contact met een ander als je daar niet goed mee in contact bent. Wat is het belangrijkste? Het belangrijkste. Ik bedoel, en dan bedoel je dan eigenlijk wel iemand die dus leeft of een overleden? Ja, oké. Ja. Hoe kom je daarmee in contact? Je kunt, ik doe dat eigenlijk met channelen. Als diegene niet bij mij zou staan. Ik weet niet of je dat bedoelt. Nee, wat ik eigenlijk bedoel, stel je voor je hebt een relatie en je komt er niet uit. Ik bedoel, er is een probleem of zo. Wat is dan de main key voor het contact maken? Het contact maken, eigenlijk, van mijn gevoel, is dan eigenlijk het contact maken is gewoon. Dat is even een goeie. Oh, ik kom er even eigenlijk niet op. Het is meer dat je zeg maar je eigen ego of je eigen dingen een beetje aan de kant gaat leggen en je gelijk eigenlijk ook stelt. Dus niet verschil gaat maken tussen beiden. Ik weet niet of je dat bedoelt. Ja, wat eigenlijk die vraag van hoe kom ik in contact met mijn gidsen? Heel veel mensen weten het niet, omdat ze gewoon de main key... Met zijn gids. Bedoel je dat? Met zijn gids, maar eigenlijk is het net als in de gewone wereld.
Dat is Mhm. het belangrijkste, is communicatie. Communicatie, dat is het belangrijkste middel. Voor sowieso gesprekken als je een relatie hebt. Dus de Mhm. communicatie, Ja, absoluut. de Ja, hart-to-hart-verbinding. Maar het is ook de main key naar gidsen toe. het Om communiceren, dat klopt. Om met gidsen om te gaan, is de communicatie het allerbelangrijkste. Want zonder communicatie kan je dus geen contact hebben met je gids. Nee, nee, klopt. Dat is inderdaad zo. Ja, ik Ja, begreep het even niet helemaal. Dus ik nee, was nee, namelijk dat een snap beetje te ik. moeilijk aan het denken. Ik denk, oh, Ja, nee, het is dat. gewoon communicatie. En ja, dan is natuurlijk de vraag van hoe krijg je dus die communicatie? Mhm. En natuurlijk even nu voortbordurend op de gidsen. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde ook weer als je die relatie hebt, is het luisteren naar elkaar. Maar wat eigenlijk het allerbelangrijkste is, en eigenlijk kom jij daar zeg maar net even op terug met dat je het had over dat je zelf nu weer contact hebt met je gidsen, Ja, maar dat het eigenlijk een tijdje niet zo is gegaan. Dat klopt, hè? ja, dat klopt. Ja, dat is afgelopen jaar geweest. Het was een beetje een moeilijk, zwaar jaar. Ja, eigenlijk wel een heel bewogen jaar. Ook omdat mijn moeder was overleden en ik eigenlijk nog ja, de woning was leeg aan het ruimen. En ja, gewoon heel veel aan de hand. Ook ja, gaan trouwen en ja, eigenlijk heel druk, druk, druk. Waardoor ik eigenlijk op dat moment vrij weinig ja, met mijn gids heb gecommuniceerd, om het zo te Ja, zeggen. precies. Ehm, het jaar daarvoor was ik daar wat meer mee bezig. En ja, wat ik heel erg ja, fijn vond, is dat ik in meditaties, zeg maar, echt mijn gids heb leren kennen. En ja, dat vond ik wel heel apart, heel speciaal. Ja. En Wil ja, je mij daar zodoende eigenlijk. inderdaad meer over vertellen? Want dat is een van de dingen die inderdaad wat heel goed is. Dus meditatie is Ja. gronden om je gids te leren kennen. Hoe is dat gegaan bij jou? Nou, het was de eerste keer dat ik dat eigenlijk was aan het doen tijdens een meditatie. Dan ging je ook zeg maar een soort van vliegen en dan ging je naar een mooie plek toe. En dan was het zeg maar in een weide. Met, en op een gegeven moment lag je daar een picknickkleedje neer. En dan ging je op dat picknickkleedje liggen. En dan zou ja, op een gegeven moment een vraag aan je gids van... Goh, kom je gezellig erbij, lieve gids? En dan kwam die ook Wacht erbij. even. En Is dan, dat in je hoofd? Is dat een meditatie in je hoofd? Dus dat je zegt dat je je voorstelt dat je dus op gaat picknicken en dat je dan op dat zo ligt. ja, En dan dat je zegt van oké, gids, als je er bent, ik wil graag contact met je. ja. Dus dat die dan daarbij gaat liggen. Dat is Dat eigenlijk hij wat je erbij bedoelt. gaat zitten, inderdaad. En dan kun je het vaker, ja, dan voel je dat hij erbij is. Je hebt ook wel eens momenten, dan kun je hem echt helemaal voor je zien. Ja, dat verschilt natuurlijk wel vaker. Maar op een gegeven moment, als je echt heel goed contact hebt met je gids, dan kun je hem ook echt gaan zien. En dan kun je zeg maar echt een plaatje gaan maken van hoe die eruit ziet. En wat ook heel grappig is, een gids kan ook heel erg humor hebben. En Ja, ja, dat vind ik ook wel, ja, vind ik wel heel leuk, weet je wel. Ze kunnen ook best wel plagen. Ja, in die zin, ja, ja, het is niet heel, het hoeft niet altijd heel serieus te zijn. En dat vind ik ook nee, wel leuk met een ja. gids, ja. En zeg maar, is het toen ook echt gelukt om contact te maken met je gids of met je gidsen op dat moment, met die meditatie? Ja, het is vooral mijn hoofdgids. Ik weet dat ik er meerdere heb, maar ik ben met eentje heb ik zeg maar een hele sterke band op het moment. En die eigenlijk wel altijd, die ik altijd bij me voel. Ik weet dat ik er meerdere heb, maar die voel ik meer op afstand Ja. eigenlijk. Dus Maar dat ja, is ook logisch, want het is altijd inderdaad de hoofdgids die je vaak hebt, waar ja, je ook het meeste contact mee hebt. En daarnaast heb je ook ja, engelen, gidsen. Kan ook dat je een heel team om je heen hebt, dat kan natuurlijk ook. ja. En ook van overleden mensen, dat kan ook, maar ook van ja, zeg maar entiteiten die niet op aarde hebben geleefd. En weet jij hoe je hoofdgids heet? Of
Ja, ik weet van, ja, dat is mijn hoofdgids, daar weet ik de naam van en dat is Harold. Ja, Ja, ja. het is heel gek. Ik heb dat ook, aan het begin twijfel je van, oh, is het de naam wel? Is het de naam wel? Maar de naam komt steeds terug en het voelt goed. En ja, hij heet Harold. Ja, daar ben ik eigenlijk achter gekomen. Je hebt natuurlijk heel veel methodes dat je op een gegeven moment wel kunt gaan kijken van is mijn gids die bij mij is het een man, is het een vrouw? Dat kun je ook die vragen kun je gaan stellen door middel van briefjes te schrijven en die zeg maar om te draaien. En dan kijken waar jouw gevoel naar uitgaat en dan draai je een briefje om en dan zie je bijvoorbeeld dat dat de man op staat of vrouw. Zo zou je het bijvoorbeeld kunnen ontdekken, maar meestal voel je het. En Ja, eigenlijk, ja, ja, eh, je merkt ja. dat uiteindelijk. Eigenlijk moet je gewoon je intuïtie, je gevoel moet je echt vertrouwen. Maar ja, je kunt het ook met andere methodes dan doen. Of ja, En met de zodra het goed voelt, regressie-methode. is het Wat? gewoon, zodra het goed voelt, is het natuurlijk ook gewoon echt goed, inderdaad, net wat jij Ja, zegt. ja, Ja, ik was eigenlijk ook wel benieuwd naar mijn gidsen qua ja. naam. Ik ben begonnen met de hoofdgids, dat was een man. Oké. En ik ben er toen achter gekomen dat hij, ja, dat is eigenlijk heel raar wat ik nu ga zeggen, misschien voor anderen, maar dat ik dus in mijn allereerste leven, ik heb heel veel levens achter de rug, ik ben zeg maar een oude ziel, wat jij waarschijnlijk ook wel hebt. En ik ben er dus achter gekomen dat mijn eerste keer dat ik geboren was ik een man en was ik een strijder in Syrië. En eigenlijk Oké. heeft mijn hoofdgids, dat deel van mijn ziel, is als hoofdgids gekomen naar mij toe. Mhm. En ik was natuurlijk benieuwd. Dus ik zeg, hoe heet je? En toen zei hij Doro. Dus, en toen zei ik, hoe schrijf je dat? En toen zei hij Dooro. Hele aparte naam. Nou, Oké. Doro heeft misschien 7 jaar met mij meegereisd, om het zo eens te zeggen. En ik ben eigenlijk al heel lang bezig om mijn trillingsgetal, zeg maar, te gaan doen. Hey, ik zie hier Wil van Ree. Goedemiddag. Jou ken ik nog niet. Leuk dat jij er bent. Misschien Hallo wel. heb jij zelf heel veel ervaring met, zeg maar, met gidsen, engelen, dat soort dingen. Dan hoor ik het graag van je. Of dat je zegt, ik wil iets vragen, dat kan ook. Nou, dus mijn trainingsgetal die werd dus die wordt nog steeds hoger en hoger. En op een gegeven moment zei Doro dat hij mij ging verlaten en dat er een andere gids zou komen. En dat vond ik eigenlijk best wel, ik ben wel een traantje gelaten, want je gaat toch een band opbouwen hè, met zijn hoofdgids. En nu heb ik een vrouw en ze heet, Oké. Delilah heet ze. En dus ik heb gevraagd, hoe schrijf je dat? En dat was dus Dilayla. Dus dat is mijn hoofdgids op het moment, een vrouw. Dus je kan dus tijdens je leven ook verschillende hoofdgidsen krijgen. Ja, Kan, hoeft klopt. niet. Ja, dat kan. Dus Eigenlijk de verschillende levensfases wat je in staat, dan is die gids op dat ja, moment kan jou beter, zeg maar, begeleiden. Maar ja. Doro zal altijd bij je dan zijn, alleen zal hij nu op de achtergrond, zeg maar. Ja, nee, dat is precies wat jij zegt. Want ik kan hem ook zo oproepen, als ik zou Ja, willen. Maar ik weet wel dat hij inderdaad een beetje echt wel op de achtergrond zit. Dat is gewoon echt zo. Maar hij is er wel. Alleen ik heb de laatste tijd heel veel contact met Michael. Dat is dan een engel, om het zo maar te zeggen. mooi. Maar je kan dan, ja, als je natuurlijk met gids en dat soort dingen bezig bent, dan kan je ook wel even een switch maken naar engelen. Of dat je gewoon met healen en zo, dat je dan heel veel engelen gaan helpen. Of met vragen, dat je dat ook aan je gids kan vragen en zo. Ja, En ja. nou, hoe kan het nou dat je Oké, ik krijg een vraag van Evelien. Is een gids hetzelfde idee als een white lighter? Ik zal eerlijk zijn, ik weet niet wat een white lighter is. Heb jij daar wel eens van gehoord? Nee. Dat durf ik ook even niet zo 1, 2, 3 te zeggen. Nee. Ik Ik kan zeg, wel ik zeg zeggen, maar, bijvoorbeeld, een gids is echt alleen ja, voor jou. De engelen
zijn voor ons allemaal. Dus een engel, ja, een gids heeft ook eigenlijk altijd voorheen bestaan. Hè? Het is iemand geweest. En een gids heeft gewoon ook geen eigen belang meer, heeft geen ego meer. En dat is bijvoorbeeld met de overleden dierbaren, die hebben dat dan weer wel. Die bij jou zijn, die hebben dan toch wel dat ze een beetje een eigen belang hebben. Dat heeft een gids dan weer niet. Dus met de engelen is dan wel dat ik weet van die hebben nooit op aarde geleefd. De engelen zijn voor iedereen en iedereen kan ze oproepen. Maar die zullen ook niet continu zeg maar, bij je blijven. Hè? Je kunt er vragen. En een gids is gewoon eigenlijk altijd bij je. Dat weet ik wel. Ja. Maar ik Ja, weet niet wat. Nee, nee, ik ik ga weet niet even wat. de serie Charmed. Nee, ik heb daar nooit naar gekeken. Ik weet dat de serie Charmed er is, maar ik heb daar nooit naar Oké. gekeken. Ja, mij zag het even niks. Ik heb Carmen hier. Light being. Kan het zijn dat ze een light being bedoelt? Het zou kunnen. Het is handig, Evelien. Kan jij even beknopt uitleggen wat een light, Ja, wat is het? lightner is? Want misschien Ik is ben het ook wel benieuwd. hetzelfde. Als jij zegt van dit en dit en dit, en dan denk ik, oh, oké. Hoe kom je achter hoe jouw beschermengel heet? Nou ja, zelf ben ik achtergekomen via mijn oren, gewoon omdat ik helderhorend ben. En in feite is het dat je dus dat contact gaat maken met je gids. Dat is wel belangrijk, wat Mandy net zei. Als je dus om contact te maken met je gids is het heel belangrijk dat er geen ruis op de lijn is. En dan bedoel ik dat je leven niet, dat je helemaal overhoop loopt met allemaal gedachten van, oh, hoe moet ik dit doen, hoe moet ik dat doen, en weet je, dat van die zware gedachten. Als je hele zware gedachten hebt, dan lukt het je niet om met die gids contact te maken. Die gids is er wel, die gidsen zijn er altijd. Alleen ze kunnen dan niet met jou dat contact maken, omdat het is een hele tere energie, hè, waar we het over hebben. Hele tere energie. Die kan, als jij de positieve gedachte hebt, dan kan die naar binnen, om het zo maar te zeggen. Dan kan die dat contact met jou maken. Maar als jij zeg maar die ruis hebt, dus om die communicatie, dan kan dat zeg maar niet. En het is natuurlijk belangrijk om eerst, je kan natuurlijk ook altijd aan zeg maar mensen die dat voor jou kunnen vertellen van hoe jouw gids heet. Maar in feite lijkt het me leuker voor je om zelf eerst wat contact te maken met jouw gids. Dat je het zelf kan weten of zelf kan horen of zelf kan zien. Of weet je wel, dat je of ruiken, al die dingen kan gebruiken om dat inderdaad ook zelf achter te gaan komen. Weet je wel? Even kijken, hebben jullie contact met een hoger zelf? Hoger zelf. Ja, in feite wel. Ja, in feite wel. Ik zie die gids niet als die Doro wel, hè, dat was dus mijn gids uit mijn eerste leven, dus dat was ik zelf. Maar ik zie mijn hoofdgids niet als iets van wat ik zelf ben. Dus niet dat ik tegenover mezelf aan het praten ben, snap je? Soms heb je wel eens... Nee, dat zit een verschil inderdaad. Ja, dat is wel een verschil. Soms heb je natuurlijk wel dat je iets denkt, maar dat is natuurlijk, zijn je eigen gedachten. Ja. Maar hier heb ik het echt over dat je eerst, je maakt je gedachten leeg. Dus je maakt je gedachten leeg. Leeg, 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 leeg. Dan ga je, ik doe dan altijd mijn healing team, haal ik erbij. Dus dan ga ik helemaal inloggen. Dat is een speciaal Mahatma healing gebeuren. Dus echt helemaal inloggen. Dat ik weet dat het allemaal oké is. Nou, en dan blanco, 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 blanco. Niets denken, niets bedenken. Ook niet bedenken wat die gids tegen je kan zeggen. Helemaal niet. En dan ga je ineens die stem horen of het contact krijgen. Maar dan wel in een hele rustige ruimte. Zonder angst, zonder van, oh, het gaat niet lukken. Maar ook zonder dat je zelf als een hurricane bezig bent. Want dan merk je dat het juist niet gaat. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus ik zie het niet als mijn hoge zelf. Ja, die gidsen niet, die engelen niet. Jij ook niet, hè? Je ziet het ook niet als... Nee, dat is ook inderdaad, er zit toch wel verschil in. En je kunt ook de stem van je gids, want als je ook vaker wel twijfelt van, oh,
ben ik het zelf nu wat maar je hoort gewoon de stem, het geluid van je gids. Ja, die is eigenlijk een beetje ver weg bij mij. Het is wel op de Hmm, achtergrond, zal ik maar zeggen, heel zachtjes. En als je oké. zelf, zeg maar, ja, je eigen, is veel sterker, het geluid. Dus daar zit ook wel het verschil in dat je ook wel weet van, hey, dit is mijn gids en dit ben ik. Oké. Aan mijn Dat hoger weet ik zelf. niet. Ik zelf hoor eigenlijk altijd mijn eigen stem. Oké, Alleen, dat is even hard als mijn eigen stem. Alleen oké. ik voel of het de juiste gids is. Dus ik voel of Oké, de mooi. training, of het de training oké is. Dus ik voel of het Michael is, of ik voel of het Rafael is, of ik voel of het mijn eigen gids is. Of soms wordt er Oké. ook gezegd dat die Laila zegt, ik ben het, die Laila, weet je wel. Dus ik Mhm. voel al of het oké is. En dat is ook hoe ik met anderen, als ik een healing ga doen. En ik heb dus met gidsen contact van degene die ik aan het healen ben. Dan voel ik in wat voor soort gidsen het zijn. En wat de training is. En als ik dan bijvoorbeeld iemand voor de tweede keer ga healen. Dan roep ik eerst die gidsen ook erbij. Mijn gidsen, maar ook de gidsen van degene aan wie ik aan het healen ben. En dan Mhm. krijg ik weer datzelfde gevoel als dat ik de allereerste keer had, van hoe die gidsen zijn. Want als ik dat niet krijg, dan zit het niet goed. Dan is Ja, iets wat niet klopt. Dus dat is ook wat heel mooi. Ik zal even kijken hoor. White Lightner. Even terugscrollen. Oh, gaat dat niet lukken? Oké, wacht even hoor. Nee, ik bedoel een White Lightner. Naar aanleiding van de serie Charmed. De White Liner was iemand die ze altijd konden oproepen. Inderdaad, geen eigen belang meer had, al meerdere levens geleefd had. Nou ja, als je dat het is zo precies bekijkt, hetzelfde. krijg ik er wel een koude rilling van. In die zin dat het inderdaad, ja, ik vind het wel een goede. Ja, kijk, ze hebben natuurlijk in die serie hebben ze natuurlijk een White Liner, weet je wel. Maar inderdaad, ja, precies. Iemand die ze altijd konden oproepen of altijd konden dus je zegt dat je de naam noemt en zegt van, bijvoorbeeld als ik Michael zeg, Michael, ben je er, weet je wel, of Doro of Laila, ben je er? Ik heb een vraag, ik wil iets vragen aan je. Of wil je dat Mm. en dat doen? Of wat zou ik dat en dat, hoe zou ik dan dat kunnen aanpakken of zo? Dat is altijd mooi. En dus inderdaad, om de aardse mensen te ondersteunen. Ja, ja, dat heb je dus met engelen die ondersteunen. Je hebt dat Ja, met gidsen die ondersteunen. Met de hoogste, de hoofdgids, om het zo eens te zeggen. ja, Dus de ja, leefwezens. ja hè, dat is zo wat wij light beings ook. Nou ja, dan is dat gewoon hetzelfde. Dan is het Ja, maar hoe je het beestje een naam geeft, weet je wel. ja, Die precies. die zijn aanwezig in de eten van het goddelijk universum. Ja. Ja, nou precies. Nou precies. En dat is het mooie. En ook, stel je voor dat je nog geen contact hebt met je gids. Stel je voor. Wat je ook kan doen, dan ben je misschien best wel nieuwsgierig van hoe zo'n gids eruit ziet. Nou heb je dus op een beurs heb je wel mensen die kunnen jouw gids tekenen. Maar ja, ik weet niet. Dan denk ik, je kan elke tekening wel zijn natuurlijk. Weet je kan het niet echt toetsen aan of het echt waar is, om het zo eens te zeggen. Dus ik Mhm. heb het eigenlijk nooit gedaan, hè, op zo'n beurs. Bekijken of hoe die gids eruit ziet. Maar je kan het ook doen via je dromen. Als Ja, jij van tevoren gaat slapen en je zegt, ik wil heel graag in mijn dromen mijn gids zien. Dus wil jij je aan mijzelf voorstellen in mijn droom. En je onthoudt je dromen, dat is natuurlijk ook wel belangrijk, dan is de kans heel groot dat jouw gids inderdaad in jouw droom komt. Je hoofdgids, daar heb ik het even over. Want je hebt natuurlijk meer gidsen. Het kan ook zijn dat je meerdere hoofdgidsen hebt. Dat kan allemaal. Maar ik bedoel inderdaad degene die het dichtste bij jou is qua communicatie. En dan is het net zoals met Mandy, zeg maar dat je gaat picknicken, ja, zeg maar, virtueel, is het ook hetzelfde. En ik heb het gedaan. En Doro was toen nog degene die mij hielp. En ik kwam inderdaad in mijn droom. En op een gegeven moment was ik me bewust van,
van dat hij het was. En toen stond hij stond achter een marktkraampje. En hij was een soort Jezus uitziende figuur. Het was absoluut niet Jezus. Het was alleen maar hoe hij er een beetje uitzag. Ja, het kwam natuurlijk uit Syrië, dus lang haar en dat soort dingen. Dus, en dat was leuk, want ik had toen een beeld van degene van hoe die eruit zag. En ja, en dat was dus dat. Dus dat kan ook Ja, via je dromen komen. Ja, dat kan. Ik zal nog even kijken. Want ik heb nog allerlei dingen opgeschreven. Ja, je kan dus ook, en Mandy, Mandy, je hebt natuurlijk een cursus gedaan om je gids te ontdekken. Dat kan je dus natuurlijk ook doen. En je kan natuurlijk mediteren, gronden en meer, hè, dat je dus echt zeg maar geaard bent. En dat je ook mhm. zeg maar de rode kleur hebt en dat je ook bijvoorbeeld elke dag even 15 minuten gaat gronden. Dat kan je ook heel goed doen om dus dat contact te hebben met je gids of te krijgen met je gids. En wat je ook kan doen, is bijvoorbeeld een healing cursus, want daar leer je ook om contact te maken met je gids. En daar kan je ook wel eens met bijvoorbeeld Mahatma Healing, krijg je een heel team gidsen bij je. Of engelen bij je. Een heel team om jou te helpen met je healings. Ja, Dus dat kan je ook gaan doen. Dus het zijn eigenlijk verschillende ingangen. En sowieso zorgen dat je hoofd leeg is. Dat je niet allemaal gedachten hebt van, oh, ik moet dat nog doen en oh en dat. Of dat je heel ja, erg veel aan je hoofd hebt met dingen die gebeuren die heel erg heftig voor je zijn. Dat dat is, is ook het belangrijkste, inderdaad. Dat je hoofd zo leeg mogelijk is. En ja, ja, precies. Dat zo. is eigenlijk het superbelangrijkste. Even kijken, want ik zal dingen even doorstrijpen. Oh ja, nou ja, en dan is natuurlijk de vraag, weten jullie dat? Hebben jullie contact met je gidsen? Bijvoorbeeld Carmen, heb jij ook contact met je gidsen? Ik ben ook wel heel erg benieuwd naar hoe dat zit. Wil, heb jij sowieso contact met je gidsen? En ja, dat is eigenlijk mijn vraag. Want dan is ook nog de vraag van, waarom is een gids een verrijking? Wat maakt dat een gids een verrijking voor je is? Mandy, wat is voor jou, waarom vind je het leuk om contact te hebben met je Nou, gidsen? ik vind het wel fijn om te weten dat er altijd iemand bij me is die mij kracht en energie kan geven. Laatst heb ik het ook, ik heb op een moment heb ik een beetje met autorijden bijvoorbeeld. Ik heb wel eens af en toe paniekmomentjes in de auto. Het zijn een beetje van die paniekaanvallen. En nou, dan vraag ik gewoon van, lieve gids, ja, wil je naast me komen zitten, weet je? En dan, ja, eigenlijk, dan zit ik gewoon hele verhalen. Ik denk echt als mensen me zien, die moeten af en toe denken van, tegen wie is ze allemaal aan het vertellen? En dan zit mijn gids naast me, maar dan heb ik bijvoorbeeld de donuts of zo naast me op de bijrijdersstoel. En dan zeg ik van, dan ben ik aan het grappen van, hey, ja, kijk wel een beetje uit, niet op mijn donuts zitten. En zo leid ik me en hij geeft me dan ook op dat manier ook even die energie, die kracht, de veiligheid, dat ik niet zo erg in mijn paniekaanval zit. En ja, dat is. En dan ga ik ook eigenlijk, en dan heb ik ook een heel leuk gesprek uiteindelijk. Want dat hij dan op die donuts eigenlijk zit. Maar ja, dat kan natuurlijk niet. Maar ja, ja dat is wel eigenlijk. En ik vind het dan wel fijn dat ik net die kracht, die ondersteuning krijg. Of misschien in situaties als je je even niet prettig voelt, waar mensen zijn in een ruimte. En dat je dan vraagt van, hey gids, kom even bij me, weet je wel. Kom even achter me staan. Dat hij gewoon het idee hebt dat hij zijn hand op je legt. En ja, dat je dan eventjes, ja, je veilig voelt, zeg maar. Ja, Ja, precies. Het is super mooi. Inderdaad, als je angst hebt, hè, ja, wat je ja, zegt. Het is ook altijd heel leuk om hele verhalen met je gids op te hangen. Ik doe het zelf ook. Of hele spirituele vragen. Van, nou ja, inderdaad, waarom zijn we hier op aarde? Of waarom ben ik hier op aarde? Of weet je wel, dat is echt van die spirituele dingen. Of kan je mij meer vertellen over hoe het daarboven is? Weet je wel, ja, gradaties. Ik lees natuurlijk ook wel boeken die het dan hebben over gradaties van het hemelrijk. Maar kan je er maar meer over vertellen? Of weet je wel, dat soort dingen. En dan
ja, of bepaalde zaken waar je niet uitkomt van hoe kan het nou zijn dat ik bijvoorbeeld in die en die familie ben opgegroeid en waarom heb ik met die en die contact, maar is het contact over of weet je wel, Mm. dan leggen ze dat gewoon uit van nou, dat komt daar en daar voor. Dat zal jij Ja, ook wel herkennen met je ja, contact. en je kunt ook altijd vragen als je ergens hulp over wilt, weet je, of dat je ergens inderdaad tegenaan loopt van, hey Gert, kun je me een teken geven of kun je me een beetje dat ik weet welke kant ik uit moet gaan of zo. En een gids kan ook, ik kon met dubbel praten. Ja, ik word gebeld. Ja, dat zou je altijd Oh, zien. oké. Ik word nooit gebeld. Ik wist er niet. Zou je Het is net al een hebben. beetje tijd. Maar ik heb me verwijderd, maar hij belt weer terug. Maar ja, ik laat Maar een het gids kan zich ook net zoals engelen, kan zich via getallen of via reclameborden, weet je wel, dat ze ook tekens geven. ja. Dus dat je denkt van, hey, dit woord kom ik vaak tegen, of een muzieknummer wat opeens speelt. En dat je Ja. dan opeens denkt van, hey, dit is een teken, ik heb die vraag gesteld en hier moet ik iets mee gaan doen, weet je. Dus dat is ook wel het mooie, dat als je een vraag stelt, dan gids zich ook hiermee, net zoals de engelen eigenlijk, met getallen of zo, ook vaker jou Ja. willen helpen. Ja, Ja, het is echt super mooi. Dat is precies wat je zegt. Het is natuurlijk ook dat je ook kan vragen aan je engelen van of je gidsen, kan je mij die steun geven? En dat je dan inderdaad net op dat moment, ik had het zelf ook een keer, ik zat in de auto, maar ik zat eigenlijk nog, ik was nog niet weggereden, dus ik zat er en ik kwam zo een vrachtwagen met de woorden troost kwam voorbij. En dat was zo apart. Ik weet wel ja, die komt wel eens vaker voorbij, maar dan net op dat moment dat ik dacht van, dus gids is een hele goede, waardevol iets om inderdaad, als je angstig bent, om te zeggen, ja, kom even naast me zitten. Of ja, ik zit even niet meer zitten, wil je mij een teken geven? Of willen jullie mij een teken geven? Dat kan je sowieso vragen aan het universum. Dat kan je sowieso ja, vragen. Lief en leed delen heb ik opgeschreven. Dat is ook altijd ja, gewoon even dat praatje maken met je gids. Dat kan ook inderdaad lekker op humorgebied zijn of zo. Weet je, ja, hoeft ook niet altijd heel erg ja, ernstig te zijn of zo. mm, Onvoorwaardelijke liefde, die kan je dus ook voelen via je gidsen. Dat je ineens absoluut. ja, een onvoorwaardelijke mooie liefde voelt. Dat kan je eigenlijk niet uitleggen, maar ja, dat is gewoon zo. Uit het niets antwoord krijgen, heb ik opgeschreven. Nou ja, het is sowieso een hele fijne energie, maar ook fijn in die zin dat je echt, ja, hoe moet dat zeggen? Dus dat je niet met je zorgen moet proberen om met je gids in contact te komen, maar echt zonder die zorgen. Ja, Het is natuurlijk hartstikke lastig, dat weet ik wel. Maar als jij echt die gedachten uit je kan krijgen, dus even en dan helemaal aan niks denken, dat is de ideale moment om voor die gids om met jou contact te maken. mm, Nou, mij heeft ook wel eens een gids mij gewaarschuwd. Sowieso dat er een auto van rechts kwam. Die heeft echt gezegd, wacht heel even. En toen kwam die auto van rechts, heel best wel hard aangereden. En dan van rechts dat ik hem niet kon zien, hè. Dat snap ik natuurlijk wel. oh, wauw. Ja, Ja, of een brommer. Nou, was een keer, dat is niet zo lang geleden gebeurd, een maand geleden. En toen werd er gezegd tegen mij, ga harder rijden. Harder rijden. Dus mm, ja, ik moest bochten nemen en dingen. Dus ik denk van, oké, ik ga ietsje harder rijden. En toen, ja, ik verder niks gevraagd, maar gewoon ben er gaan doen. En op een gegeven moment, na 2 of 3 minuten, toen werd er gezegd, oké, het is nu goed. En toen zei ik, oké, wat was er aan de hand? Hij zegt, nou, net die brommer die je net zag. Hij zegt, die heeft geen voorrang. Dat weet, hè, maar die nemen altijd voorrang. Daar op dat paadje. En hij zegt, die had jou niet gezien vanwege de verblinding van de zon. zon. Oké. Dat is mij uitgelegd, want ik dacht van, en dacht, oh, oké. En toen werd dat gevoel, het was een soort heel benauwd gevoel wat ik had. Mm, Eerst, toen zei de gids van, en toen had ik dat benauwde gevoel. En toen ben ik, en na 4 minuten ging dat gevoel, weet je wel?
Ja, En ja. toen kon ik ook zeggen, oké, ik voel dat het nou oké is. En toen denk ik van, ja, wat is er gebeurd? Nou, toen werd er gewoon uitgelegd. En ik heb ook een keer gehad dat ik dacht met iemand bevriend te willen raken. En toen diegene was uitgenodigd met een vriendin bij mij. Ze waren met z'n vieren. Op een gegeven Mhm. moment, heel gezellig. Maar toen dacht ik zou wel bevriend met jou kunnen worden. En toen werd er echt gezegd aan mijn gidsen van, niet doen. En later begreep ik ook waarom. Ja. Ja, een hele heftige persoon was dat. Heel heftig. Oké. Ja, bleek later. Ja. Ja, ja. Ja. Dus ja, dat is dus het mooie en de verrijking aan de gidsen. Ik ga nog even kijken wat jullie Klopt. hebben gezegd. Ja, ik kan de chat helaas niet continu. Bij mij gaat hij steeds weg, dus ik Oh, kan helaas ja, niet lezen wat iedereen schrijft. Ja. klopt. Dat is, even kijken. Ik ga even lezen. Ik zal het even voorlezen. Even kijken, vrij ingewikkeld. Ja, dat klopt dan. Energieverschil. Energetisch verschil. Evelien, wat bedoel je met energetisch verschil? Ja, ik pendel ook, maar dat heeft niet echt zozeer te maken met mijn contact met mijn gidsen. Maar als ik inderdaad, jij pendelt ook. Ja, Als wij klopt. zeg maar iemand een reading heeft, of wij hebben zelf een reading, en er is een Mhm. bepaald iets wat je denkt, dan vraag ik Ja, het altijd even of om dat zo even te pendelen of dat antwoord klopt. En soms juist. sowieso, als ik een artikel op, weet ik veel, als ik denk van een bepaalde steen die ik wil kopen, dan ga ik ook even, weet je wel, en dan weet ik het antwoord. Ja, ja. Even kijken. Wil zegt, als ik naar bed ga en mijn ogen sluit, zie ik al dagen steeds de tweetal ogen. Dat heb ik nog niet gehad, nee. Je zou aan je gids kunnen vragen nou ja, je zou gewoon aan je gids kunnen vragen wat dat betekent. Wat dat betekent. Ik heb ook wel eens als ik mijn ogen sluit dat ik dan inderdaad dingen zie. Dus dan zou je wel eens gewoon kunnen vragen van waarom zie ik dat, weet je wel? Juist. Ja. Ja, en Carmen heeft het over aartsengelen moeten bekijken via de levensboom van de Kabbalah. Ga ik even naar kijken. Ja. Ja, een gids dient zich vaak aan in nieuwe fases in je leven. Ja, precies. En hoofdgidsen ook. En daarom kan dat die verandering er zijn. Angelica, mooie naam. Wil zegt, ik hoor wel steeds de naam Angelica. Dus dat kan heel goed jouw gidsennaam zijn. Ja. Ja. En zeker als je Zeker op als je... een gegeven moment, moet je dat zeggen, dat je op een rustig plekje gaat zitten en je doet even je hand op je hart en zegt, oké, Angelica, klopt het, die naam, ben jij diegene, klopt het dat je die naam hebt? Dat is heel mooi, ja. Het zelf, ja, dat is eigenlijk net ook al gevraagd, tenminste, maar ik zie het niet als dat ik contact heb met mezelf. Ja, je hebt natuurlijk altijd wel contact met je ziel, maar het is niet zo dat het een gids dus onze ziel is. Nee. Nee, Dus nee. zo zie ik het niet. Dat is even hoe ik het zelf niet zie. En ook de engelen zie ik ook niet als een deel van mezelf. Dat zie ik echt wel als iets wat buiten Los. los staat van wie ik zelf ben. Ik zie wel heel Juist, veel ja. dingen die wel met mijn ziel te maken hebben. Absoluut. Ik ben natuurlijk zelf ook Maya, die nu een Maya is in dit leven, maar mijn ziel is dus zijn al mijn levens die ik ooit op aarde heb gehad natuurlijk. Dus Mhm. dat zie ik wel, maar ik zie niet de engelen per se als dat ik dat zelf ben. Of mijn gids als dat ik dat zelf ben. Of mijn hoofdgids. Nee, Nee, nee. dat hoeft het voor mij niet. Nee. Evelien zegt, energetisch verschil ging over het aanvoelen welke gids of engel je bij je hebt. Ja, Dat... ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja, nee, precies. Nee, klopt. Je kan inderdaad meerdere gidsen hebben. En ik Ja. zie dat we eigenlijk al bijna door onze tijd heen zijn. Zo. Oh jeetje, dat is wel heel snel gegaan, hè? Ja. Dat is heel snel. Dat is gewoon heel snel. Ik zal even kijken of ik het. Nou ja, ik heb het al gehad over helder horend, helder voelend, helder ruikend, helder ziend en helder Mhm. wetend. Dat is wat je kan hebben. Je kan het allemaal hebben. Je kan het één hebben, één ding. Je kan twee dingen, drie dingen hebben.
Want wat ben jij? Jij bent sowieso helderhorend, Mandy. Ja, Dat weet je sowieso. helderhorend en ook het voeden en af en toe Ja, ook wel het zien, ja. Ja. ja, Ik zie ook wel eens vaker kleuren en dan weet ik ook wel vaker dat het al iets met de chakra's te maken heeft of zo. Die kleur koppel ik dan aan de chakra's, ja. ja, dat is echt super. Even kijken hoor, rust en stilte in je leven. Ja, ik heb ook al heel veel genoemd, maar ik heb een soort spiekbriefje gemaakt. Wat ik allemaal. Nee, en een vriendin van mij die heeft ook een keer op de snelweg iets gehad. Toen zag ze werd er ook tegen haar gezegd: rij sneller, rij sneller. Ze zag een vrachtwagen, maar die was nog helemaal ver weg. En toen werd Ja, er gezegd: je moet nu een keuze maken. Je gaat nu of afremmen of je gaat sneller. Op de snelweg kan je beter niet afremmen natuurlijk. Dus die is als een idioot gaan rijden. En dat is maar goed geweest. Ja, anders zou ik ja, iets zo zeggen. zie je maar, hè. Ja, Ja, het zijn enge dingen hoor. ja. Ja, nou, ik heb verteld over de dromengidsen. Zelf heb ik zeg maar een Avatar team vanwege de Mahotma Healing. Extra gidsen erbij heb ik ook. En een engelenteam heb ik, dat is er ook. Mhm. Even kijken hoor, wat ik nog meer heb gezegd. Hebben jullie nog vragen? Dat is misschien wel handig om af te ronden als jullie nog vragen hebben. Ja. Nou, Evelien, ga er maar van uit dat je ook gidsen hebt en dat je ook engelen om je heen hebt. Iedereen heeft Altijd. gidsen Ja, in ons. zeker. Ja, Absoluut. Ja, ja. ja. En het is ook wel leuk dat de gidsen onderling ook met elkaar kunnen communiceren. En het is ook als je zeg maar met iemand anders, als je bij iemand wilt channelen, dan kan jouw gids ook met diegene zijn gids bijvoorbeeld, kunnen ze Ja, samen ja, die gaan ze praten. samen. Ja, Ja. dat is ook heel leuk. En dat heb ik ook wel eens gedaan. En dan gewoon, dan visualiseer je ook een ruimte met een leuk bankstel of zo, waar je relaxed kunt zitten. En een paar stoeltjes, voor ieder een stoeltje. En ja, dat is ook heel leuk om te doen. Ja. Ja, oh wat leuk joh. Dus dan, jij zegt eigenlijk, je hebt dan Ik, een gidsen van jezelf, maar je hebt ook gidsen van iemand anders. En ja, dan ja, ga je eigenlijk in een soort ruimte, dat visualiseer je. Dus dan zet je een paar precies. stoelen neer en dan gaat jouw gids gaat daar zitten, je hoofdgids en de Juist. hoofdgids van de ander. En die gaan Ja. dan met elkaar praten. Of Juist, je in gaat de met elkaar keuken. praten. En je schaamt je wel altijd van tevoren ook wel goed af, omdat het ook energie is van iemand anders. Dus ik zelf zit ook in die ruimte, maar ik neem wel afstand. Dus dat ik niet te zeer, dat ik die energie ook oppik te zeer, omdat ook best wel zwaar belastend energie kan zijn. Dus je schaamt jezelf af. Jouw stoeltje zet je een beetje, zeg maar, ervan af of zo. En dan, ja, dan zet je eigenlijk een stoeltje voor je gids, een stoeltje voor de andere gids bijvoorbeeld, of een bankstel. Hoe jij die ruimte zeg maar creëert, gewoon wat voor jou prettig voelt. En dan kunnen ze samen zeg maar ook in gesprek. En zo kun je ook wel dingen te weten komen Oh, over diegene. Ja, ja, omdat die gids van diegene dan ook weer met jouw gids communiceert. Ja. ja. Ik ben ook als laatste wel heel benieuwd wat voor vraag jij gesteld hebt toen eigenlijk. Oh, dat is al zo lang geleden. Dat Hè? is, ja, ik heb dat toevallig, ja, dat is niet meer kort geleden. Afgelopen jaar heb ik een beetje een off-jaartje gehad. Durf ik je eigenlijk niet meer te zeggen. Ja, mijn geheugen is echt, ja. Nee, Oké. dat durf ik even niet meer precies te zeggen wat ik toen gevraagd heb. Nee. Volgens mij ging het toen over een bepaalde keuze. Voor diegene, wat diegene toen moest maken. Die had daar ook een vraag over. En wat het beste zou zijn. Maar dat weet ik even Nee, niet meer. nee, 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 nee. nee. Nee, dat Dus geeft allemaal niks. Dat geeft allemaal niks. niet Nou, gelukkig. we hebben wel veel verteld. En, nou, en mocht je nog een vraag hebben naar aanleiding van deze podcast, dan kan je hem gewoon hieronder stellen. En mochten wij daar een antwoord op hebben, dan gaan we deze zeker voor jou beantwoorden. Yes. Maar leuk dat jullie hebben gekeken. En ik zou zeggen, tot een volgende podcast. We weten nog niet wanneer en hoe en wat. Daar gaan we natuurlijk weer over brainstormen. Maar in ieder geval, superleuk dat jullie er waren. En nou ja, goed, Yes. mocht er vragen zijn, dan hoor ik het nog wel. En voor iedereen een hele fijne dag
En geniet van het zonnetje zodra het kan. En dan zou ik zeggen, op naar de volgende keer. Ja, Yes, ik zeg dank jullie wel. hartstikke graag gedaan. Ze zegt dankjewel en tot een andere keer. Nou, heel erg graag gedaan. En Carmen, dank jullie voor de informatie. Ook heel graag gedaan. En Wil zegt een fijne tijd beiden. En dat geldt voor jou ook, Wil. Superleuk dat jij er was. En ook heel erg leuk dat je meedeed met de discussie of met het praten, om het zo maar te zeggen. Carmen zegt nog een hele fijne dag. Ik zal even zwaaien aan jullie. En dat wel. En nou ja, tot ziens weer. Oké. Nou, Even doei doei! doei. Doei.